Eerder werden er 13.000 protesthandtekeningen ingezameld tegen het uitbreiden van het waterpark Veersemeer. Maar vandaag besliste de Raad van State dat het toch door mag gaan. Fantastisch. We hebben zoveel werk erin zitten dat we hebben, ik geloof, inmiddels 47 milieuonderzoeken gedaan. Ja, dit is wel loon naar werken, voelt het. En verder in deze uitzending. Ontdekt drugslab een van de grootste ooit. Een rigoureuze campagne tegen schelden. Goedenavond. Na jaren eindelijk duidelijkheid. Het waterpark Veersemeer bij Arnhemuiden mag uitbreiden met honderden vakantiewoningen. Dat heeft de Raad van State bepaald. Voor omwonenden betekent dat aanzienlijk meer drukte. Voor de blije projectontwikkelaar dat hij eindelijk kan gaan bouwen. Ja, fantastisch. We hebben zoveel werk erin zitten dat we hebben, ik geloof, inmiddels 47 milieuonderzoeken gedaan. Iedere keer weer opnieuw als er vragen waren of twijfels over. Dus dit is wel loon naar werken, voelt het. Waterpark Veersemeer, een recreatiepark van 57 hectare dat wordt vernieuwd en waar ook nog eens 32 hectare bij komt. Er werden 13.000 handtekeningen tegen het plan verzameld en een aantal omwonenden stapte zelfs naar de Raad van State. Ze zijn bang voor aantasting van hun leefomgeving, onder andere door meer bebouwing, meer verkeersdrukte en luchtvervuiling. Maar de Raad van State veegt die bezwaren nu van tafel. Ja, het is natuurlijk noodelijk voor degene die bezwaar hebben aangetekend. Je gaat niet voor niks naar de Raad van State. Dat is best een langdurige procedure. Er zijn vrij veel juridische kosten aan verbonden. Dus ik kan me best voorstellen dat die mensen teleurgesteld zijn. Het heeft allemaal erg lang geduurd. De eerste plannen voor vernieuwing en uitbreiding van het recreatiepark werden al in 2018 gemaakt. Er kwamen veel inspraakavonden en in 2021 ging de gemeente Middelburg akkoord met het plan. In datzelfde jaar stapten de omwonenden naar de Raad van State. Maar het duurde tot 2023 tot de zaak werd behandeld en de uitspraak werd een aantal malen uitgesteld. Het lange wachten heeft voor veel spanningen gezorgd, zowel bij voorstanders als bij tegenstanders. Maar nu is er duidelijkheid. Waterpark Veersemeer mag vernieuwen en uitbreiden. En die duidelijkheid is prettig voor iedereen. Eigenlijk 3 jaar geleden is de bouwvergunning verleend en we hebben 3 jaar moeten wachten op een goedkeuring van de rechter. Nou ja, het is natuurlijk fantastisch dat het op alle punten goedgekeurd is en het plan door kan gaan. Ook goed voor Arnhemuiden, want we worden op dit moment geconfronteerd met een camping die staat te verpauperen. Daar is niemand mee gebaat. Plus dat Driestar heeft gezegd dat ze zoveel mogelijk gebruik willen maken van lokale ondernemers en lokaal personeel. Kan ik me heel goed voorstellen. De Arnhemuidenaars staan bekend om harde werkers, gedisciplineerd ook, die hele hoge kwaliteit afleveren. Volgens de bezwaarmakers is er geen markt voor nieuwe vakantiewoningen. Maar dat hebben ze volgens de Raad van State niet hard kunnen maken. Ook zijn de geplande nieuwe woningen duurzaam genoeg volgens de Raad. Er is dan ook door Driestar veel gedaan om het plan aan te passen aan de wensen van natuurorganisaties. We zijn eigenlijk als een van de eerste begonnen met de Zeeuwse Milieufederatie en Staatsbosbeheer en Natuurmonumenten om te kijken of we dit plan toch groener konden maken en natuurinclusief heet dat dan. En dat is gelukt. Er komen 450 woningen minder, dat scheelt een stuk. Het terrein wordt ook een stuk groter, dus de natuurwaarden worden ook zoveel mogelijk gerespecteerd. Dus dat zijn allemaal voordelen. De uitspraak van de Raad van State betekent niet dat het nieuwe waterpark snel gerealiseerd zal zijn. Door strenge stikstofregels moet de bouw gefaseerd plaatsvinden. En dat betekent dat het nieuwe park pas in 2032 klaar is. Het was nog volop in bedrijf. Het drugslab dat gistermiddag werd ontdekt in Burghaamstede. Er werd amfetamineolie gemaakt voor speed. Ook nog op het moment dat een arrestatieteam de loods aan de Meeldijk binnenviel gisteren. De politie is verrast over de grootte van het lab. Ja, het gaat om echt veel drugs. Het hangt natuurlijk altijd af van wordt er dag en nacht gewerkt, zijn alle ketels in gebruik. Dus het is altijd een beetje moeilijk te zeggen. Maar in dit lab kan per week 3.000 tot 5.000 kilo speed worden gemaakt. Of in ieder geval de basis voor zoveel speed. Dus dat is echt een flink lab. 3 mannen waren gisteren in het lab aan het werk toen de politie binnenviel. Het zijn 30ers, 1 uit Tilburg, 1 uit Urk en 1 zonder vaste woon- of verblijfplaats. 3 nieuwe wethouders werden gisteravond geïnstalleerd in het Belfort in Sluis. Eind vorig jaar klapte het college nadat de VVD-wethouder werd weggestuurd door de gemeenteraad. Er zou niet met haar te werken zijn. Nu, 5 maanden later, is er een nieuw college met een 4e onafhankelijke wethouder.
betekent eigenlijk dat ik geen partij achter me heb staan. Dus er is ook geen politieke achtergrond hier. En dat maakt dat ik vooral verbinding moet gaan zoeken. En daar zie ik enorm naar uit. De nieuwe wethouders hopen dat de gemeente weer in rustiger vaarwater komt. Maar er was gisteravond wel al gelijk kritiek vanuit de raad of die vierde wethouder nou wel echt nodig is. Het is een van de meest gebruikte scheldwoorden, kanker. Veel jongeren zijn zich totaal niet bewust van de impact van dat scheldwoord. En daar willen Angelo Boonman, bekend als internationaal assistent scheidsrechter, en zijn zoon Devano op een opvallende manier verandering in brengen. Angelo Boonman, onder meer grensrechter bij Champions League-wedstrijden, krijgt regelmatig hele vervelende opmerkingen van toeschouwers naar zijn hoofd geslingerd. Ik hoop dat je kanker krijgt en je bent echt de kankerleier. Ja, dan raakt het echt. En bij mij raakt dat enorm hard, omdat mijn zoon ermee geconfronteerd is. En wij dus thuis elke dag hiermee te maken hebben. 10 jaar geleden werd Devano geopereerd aan de ziekte en onderging verschillende chemokuren en bestralingen. Het scheldwoord kanker, of de straattaalversie KK, raken hem dan ook diep. Ik krijg eigenlijk allemaal soort flashbacks van wat er allemaal is gebeurd. Nou, de operatie en de doktoren. En dat het gewoon niet leuk is. En het voelt ook persoonlijk heel aanvallend. Devano is er inmiddels wel een soort van aan gewend, want het woord kanker wordt vaak zonder nadenken gezegd. En daar willen vader en zoon met de stichting Stop Schelden met KK verandering in brengen. Wij willen dus hiermee aangeven aan de jeugd door de scholen te bezoeken, om daarnaast de sportverenigingen te bezoeken en aandacht te vragen, een bewustmaking onder die jongeren. Wat doet dat nou op het moment dat je het gebruikt? En daarmee beginnen ze eind deze maand op het Lodewijk College in Terneuzen. De wielerwedstrijd ZLM Tour heeft ook dit jaar weer 2 etappes met start en finish in Zeeland. De eerste rit is een tijdrit over 14 kilometer in en rond Westkapelle. De tweede etappe begint in Middelburg en is een ode aan de al niet meer bestaande Ronde van Midden-Zeeland. De rit gaat onder andere over de Oosterscheldekering en de Zeelandbrug. De finish ligt in Wissekerke. Het dorp op Noord-Beveland is de plek waar wielerprofs Mick en Tim van Dijken opgroeiden. En zij hebben zelfs geholpen met het parcours. Het zijn jongens die een goede tijdrit hebben, maar wel van de bochten moeten hebben. Dus de tijdrit vindt plaats in Westkapelle, gemeente Veren. En we hebben daarna geluisterd. We hebben er lekker veel bochtjes in gelegd. De vierde etappe gaat gedeeltelijk over Tolen en de Oesterdam. En de rest wordt buiten Zeeland verreden in Brabant en Limburg. De Zeeuwse etappes zijn op 5 en 6 juni met een N. De Kinderkunstweek is vanmiddag knallend begonnen. Een week lang is er voor schoolkinderen van alles te doen rondom kunst. Ja, ik vind dit gewoon een superleuke week. Een live-uitzending vanuit de Zeeuwse Bibliotheek in Middelburg is door 100 schoolklassen gevolgd. En heb je nou inspiratie nodig? Ga dan naar www.kinderkunstweek.nl. Veel plezier! Beeldend kunstenaar Boris Tellegen staat dit jaar centraal. Zeeland kan trots zijn op deze week, vindt hij. Ik vind dat heel bijzonder en ik denk dat het heel goed is om daar wel aandacht aan te geven. Omdat het wel gaat over juist op andere manieren naar dingen kijken. Tellegen zal dan ook blij zijn dat de Kinderkunstweek geen week, maar 1,5 week duurt. Het Goese Lyceum heeft de zaken weer op orde. Dat is tenminste de conclusie van de onderwijsinspectie. Vorig jaar gaf de inspectie de school een onvoldoende en dat betekende dus werk aan de winkel. De school kreeg van de inspectie verschillende verbeterpunten om mee aan de slag te gaan. De leskwaliteit moest omhoog, informatie over leerlingen moest anders uitgewisseld worden, er moest anders leiding worden gegeven aan de docenten en er waren te veel leerlingen die naar een lager niveau afstroomden. Het afgelopen jaar heeft de school er hard aan gewerkt. Wat we met name wel hebben gezien is dat er collega's echt de schouders gaan zetten onder die lessen. Wat kunnen we zelf doen aan onze lessen om ze nog aantrekkelijker voor leerlingen te maken. Daarnaast hebben we ook met name gekeken naar hoe kunnen we de doorstroming van de leerlingen toch verbeteren. Dat we kijken naar wat heeft deze leerling in huis, wat voor potentie zit erin. En wat kunnen we eigenlijk doen vanuit de school, ook met de thuissituatie erbij. Om de leerling echt op hetzelfde niveau te houden waar hij zich prettig bij voelt. En wat is eigenlijk ons aandeel in verplichting als school daarin om dat voor elkaar te krijgen. Want juist op die doorstroming was de kritiek van de inspectie.
Die constateerde dat er relatief veel leerlingen afstromen op het Goedse Lyceum. Bijvoorbeeld van VWO naar HAVO of van HAVO naar MBO. Dat is niet goed, vond de inspectie. Maar voor de school is het een bewuste keuze. Met als motto dat de wens en het belang van de leerling op de eerste plek komen. Een voorbeeld van zo'n leerling is de 15-jarige Boef uit Wemeldingen. Boef is VWO gestart, heeft de brains, maar niet de motivatie. In de brugklas hadden ze dat al in de gaten, begeleiding geweest. Ze hebben daar echt naar het kind gekeken. Ondanks een supergrote school werd hij niet gezien als nummer, maar als boef. En wij als ouders ook. Zowel door mentoren als de begeleiding. Dus alle lof. Wat is het verschil met Boef op het Goedse Lyceum op een VWO of op een HAVO en Boef nu op een MBO-opleiding? Ja, 380 graden. Wij krijgen nu selfies met een laskap op of wat of ik zei, 9 op een rapport. Dat je denkt, oh, we hebben echt een heel ander kind in huis. Daarom zit ik hier ook. Tuurlijk, school is belangrijk. Je moet toekomstgericht, denk je, een baan vinden. Maar dat kan op vele manieren. Dat kan ook langer duren of op een andere manier waarbij je kind gelukkig is. En dat blijft voor het Goedse Lyceum voorop staan. Gelukkige leerlingen. Ook als dat betekent dat hij beter op zijn plek is op een ander niveau. De inspectie die blijft er en die is er niet voor niks. Dus het brengt je op zijn minst op gedachten als school om te kijken van kunnen we misschien zaken ook anders aanpakken. Maar uiteindelijk zijn wij hier wel heel duidelijk in. Wij hebben nog steeds als visie. Wij willen die leerling uiteindelijk op de juiste plek krijgen waar hij zich fijn bij voelt. Maar ook wat past uiteindelijk bij de capaciteiten die hij in huis heeft. En voor een toekomstige inspectie zou heel goed kunnen dat er ooit nog eens een keer een gesprek plaatsvindt. Met veel vertrouwen gaan wij dat aan. Maar wij weten nu nog bewuster eigenlijk waar we goed in zijn en waar we mee bezig zijn. En daar heb ik alle vertrouwen in op dit moment. Ja. Mist vanmorgen in de provincie. Vooral aan de kust bleef dat lang hangen. Later kwamen er ook zonnige perioden bij. Het werd een graad of 9. Morgenochtend kan het weer mistig zijn. Morgenmiddag is het vrij zonnig met een paar stapelwolken. Er staat dan een matige tot vrij krachtige oostenwind. Dus het zal wel wat kouder aanvoelen dan die 10 tot 11 graden die wordt afgegeven. Meer weten over het weer? Blijf dan kijken, want straks komt de echte weerman ook nog langs. Ik wens u alvast een fijne avond.